Personeel van de V&D in Ljouwert is vanmorgen bijpraat over de reorganisatie die het bedrijf terugvieren wil. Maaijburgers kregen te jaren dat ze haar baan harder kennen of die krijgen. Volle mensen gaan werk kwijtraadjes bij de vestiging in Ljouwert is net duidelijk. Ik bij het restaurant La Place verdwijnen mogelijk baan. Omwoners van het festival Sci-Fi in de Groene Ster binnen ontevreden. Bij de stichting Groene Ster Duurzaam binnen 130 klachten binnenkwamen. De loodstoellijst voelt daar, maar er wie wel hinder terug beziekers die het rondom wild parkeren. Verder waren me het te kwad on huisjes een probleem en kon omwoners betieden maar dreig de week in en uit komen. Zwieren tongerbuien hebben juist doen voor oerlijst en skeerswaardig in Friesland. Op een soort plakken zien de stritten blank en in Bolzert hoe het wetter op gewoon plakken de huizen in. De brandwacht moest helpen. Dat hield ik in Ljouwert dat de weerjacht een gat in het dak van een wenhoes onder Diepenbrokse stritten sloeg. Joen en vannacht eerst meersdroeg, letter wat buien, maar kans op tonger. Het wordt 12 graden en de zuidwestenwind is matig ontkräftig. Morgen meersdroeg, de zinnen erbij, het wordt dan 18 graden. Aan de kust en op het water stiert een hudde westenwind.